Hoi vakantiegangers, mijn naam is Fenne en ik ga voor jullie op pad om de leukste vakantieparken te ontdekken. Vandaag ga ik iets superleuks doen. Ik ga namelijk het nieuwe zwembad van Lake Resort Beekse Bergen testen. Dit zwembad zit in het nieuwe centrumgebouw, Canvey Village. Het zwembad heeft de naam Etsi Pool. Etsi Pool is geïnspireerd op een Afrikaans dorpje waar de huizen op palen staan. Nou, ik ben echt super benieuwd. Laten we snel gaan omkleden. Zoals je ziet is het idee van een Afrikaans dorpje goed gelukt. Het is ook super leuk ingericht met de rotsen, watervallen en de tropische planten. Er is ook voor iedereen iets te doen in het zwembad. Voor de peuters is er namelijk een peuterbad plus een waterspeelplaats. En voor de wat grotere kinderen zijn er maar liefst 3 glijbanen. En die zie je hierachter. En die ga ik nu even testen. Wat achter mij kun je lekker baantjes trekken. Nu is het tijd voor de wildwaterbaan. Waar je heerlijk tot rust kan komen. Met uitzicht op het Victoriameer. Dus ook de perfecte plek om de video af te sluiten. Vond je dit een leuke video? Doe dan een duimpje omhoog. Abonneer op het kanaal hieronder. En dan zie ik jullie bij de volgende video.